Welkom vanuit de Langwarderwiel Koejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. Want vanmiddag wie hier alweer de 5e wedstrijd van de SKS. En zat je schenken in het wie van de middag echt prachtig zielwaar. Maar Wienkreeft 5, ze noemen dan zelfs uitzitters naar 6. Ja, en dat met dit hele onjippe wetter hier bij Langwaar. Welke skipper kan dan het beste maar de elementen omgaan? Hoe die wedstrijd valt dus weer een heel soort te bepraten. En dat doen we zoals alle dagen hier op de Battenvier. Maar voor het eerst aan tafel een vrouw van jochetje zo'n zondag oor. Dat ze al verslag van het scootjesziel. Ik heb het vanzelfs hoe Sippie Tichelaar, verslagjouster, die is altijd van het scootjesziel bij Omroep Friesland Radio te met Klaas Jongsma. En uw verste analist Age Veldboom. Hij zit ook aan tafel hier op de Battenvier. Maar nu eerst een filmpje met al die feitjes die je eigenlijk al lang wisten. Hoe lang waar? Langwaar leidt onder Rone van de Langwarderwiel en had zo'n 1000 inwoners. En de meest verneemde van al die 1000, dat is vanzelfs... De meest bekende inwoner van Langwaar? Nou, ik zou het echt net weten. Nee, ik zou het net weten. Echt net. Ja, Riemer, hè? Correct, Riemer van der Velde. Ja. Dat is een legende. En de erevoorzitter van Sportclub Heerenveen, die wel het daar. Eeuwenlang wie Langwaar alleen nog maar via het wetter te bereiken. Maar in 1856 kwam daar verordening in. Want toen kwam de Breediek. Een pad van Langwaar is beschermd dorpsgezicht. En dit is het scootje van Langwaar. De twee gebroeders. En ze zijn heel makkelijk te herkennen. Trots Zwaansienzeil. De skipper van het Langwaarder scootje, dat is vanzelfs... Nou denk dat. Nou denk dat. Durf het net eens even. Dat is Johannes Meter. Vrienden hier wie hij de absolute verrassing. Langwaar eindigt op het tweede plak. De laatste keer dat Langwaar kampioen was, wie in 1980. En dat is alweer 36 jaar geleden. Vlien hier pakt de jenne woord. Hier op de Langwarderwiel de oerwinning. Maar waar wint het Joert? Ik jouwer een hele grote kans. Of jouwer en Jennewoord. Hele grote kans. Nou, we zullen ouwacht zitten. De Jouwer en Jennewoord. Mooi dat je hem er altijd bij binnen. Sippie, ja, Fjouwer die Vlien, nevens mij. Hij staat oorski-naam als verslagjouster op de radio van het Scootjesziel. Maar je dan ook hoe griezelig oorkikken. Nou, je moet even wennen dat je net helemaal bovenop zit. Maar Joert ging een fantastisch plak bij de start. Dus wat dat betreft ben ik Joert helemaal bedoeld. Maar het is even wennen, ja. Dat is op afstand het beschermast. Ja, maar daar ben je wel alle jaren nog wel gewoon bij. Ja, ik zeg het wel. En ik ben dit hier ben ik best een aantal keer mooi. Ik ben een hele huis. En dat is natuurlijk, maar deze wien is dat fantastisch om dat te zien. Nee, ik volg het nog helemaal. Ik zit er midden in. Nou, mooi. Ja. Een jongen die te krijgt nee is eigenlijk bij het Scootjesziel. Dat is dus eigen Arjen Bosselaar. Ik neem wel eens gekscherend dus eigen El Siert de Vos. Arjen Bosselaar, waar bisto? Ik sta op dit moment, Arjen, onder Rone van de Langwarderwiel. En als je hem goed achter mij zegt, daar, dan hebben we daar de Battenvier van Omroep Friesland. Daar zit hij hem. Zwaai maar even. En ik sta dus in Langwaar, in de haven. En ik zeg voor hem op ziek wat er hier te doen is. Goed zo, we komen aan zijn bedij weer waarom. Eerst eventjes naar die Agen, want we hebben nou deze wedstrijd laten we nog eventjes boeten beschouwing van de midden. Als we nou even waarom zoeken op die eerste 4 wedstrijden. Welk scootje valt dan echt op? Nou, het voelt wel op, als Snits 2 keer wint, dat hij er weer helemaal is. Dat valt op. Ja, dat is scorebordjournalistiek. Nee, maar ik had er dat. Oh ja? Ja, absoluut. En Juste kan zeggen, ja, hij kwam er net uit, maar Juste weet ik best wel een moeilijke wedstrijd. Om dan uit die middenmoot bij te komen. Maar daarvoor heeft het 2 keer hartstikke goed gedaan. Dus wat mij betreft, Snits terug van weg geweest. Snits. En voor die, heel kwart? Nou, misschien van wat afvalt. Hè? Ik hier dus verwachten dat Heerenveen en vooral de Jouwer het beter wel zoen. En krijg hier natuurlijk al even door. De Swan wie vorig hier dus heel erg goed. En dan denk je, nou, dat zet wel terug. Dat je dit hier wegkrijgt zo. Nou, dat is dus net zo.
Nee. Nee, dus dat valt een beetje af. Ja, nog wel een positieve uitzitter nevens mij. Dat is dan de Zuidwesthoeken. Zit op dit tijd op het 5e plak. Ja, ziet ze wat alle dagen in het linker richtje. We hadden er weer beelden van nevens mij. Maar 2 keer een 4e plak en 1 keer een 3e plak. En toch wel een opvallende prestatie van skipper Auke de Groot en zijn bemanning. Of zou het misschien ook wat te krijgen hebben met zijn nieuwe adviseur Pieter Brouwer. Als skipper van Onderoren Jennewoord en vanzelfs ook van Heerenveen. En bij het laatste scootje, maar Heerenveen was er 3 keer kampioen. Maar hoe komt Pieter Brouwer nou eigenlijk op de Zuidwesthoeken te lonen? Trok 11 meter en mijn dochter. En dat hij op de Zuidwesthoek, mijn schoonzoon op de Zuidwesthoek zielt. En daar trok eigenlijk, ben ik daar wat bij rekken. En hoe is dat ook? Ja, ik ben hartstikke blij mooi. Hoe meer mensen met ondervindingen, hoe beter dat is. We kunnen wel weer wat van leren. Dus, ja. En wat leer je dan al van Pieter? Ja, een heel soort liedse dingetjes bij opletten met de machinaal. En, neem er eens in, die het voor mij ook te begrijpen is. Ja, wat neemt er eens in? Wat dat is nou... Dit wordt te lang. Ja. Dat wordt een heel lang interview, hè? Ja, nou ja, goed. Daar op een goede moment krijg ik even de goede dingen dwammen. En ja, hij houdt iedereen goed scherp aan boord en hij heeft gewoon een soort ondervinding. En ja, dat is het belangrijkste. Het is een paar extra eigen, samen is het rekenen. Ik bedoel, Auke hoef ik net te vertellen hoe de sturen moet. Dat ik gewoon zo, dat ken Auke best genoeg. Maar jogt het net soms hier bij jou? Nou ja, ik heb hier wat een beslissing gedaan. Ik bedoel, om geen skipper meer te wezen, omdat ik die tijd in wezen het vrij maatje koe. En dit is een beetje een andere functie. Ik hoef er nou net altijd bij te wezen, dus en dat is wel noffelijk. En dat, ja, kijk wat Auke zei, het klikt. En dat het klikt, dan is dat leuk. Maar dat je hem er nou zo knap bij zit, ik bedoel, wat is er nog mogelijk? Je zit nou 15 in het klassement. Ja, wat is er mogelijk? Denk je op het podium? Nou, je denkt er wel om natuurlijk, maar je moet reëel bloeien. Maar ja, het is heel erg afhankelijk van wat er de komende dagen eigenlijk buiten ik met het waren. Nou, wat speel wat op het Jep en Wetter een beetje te plak krijgen. En dat is, het zal hier goed zal moeilijk worden, denk ik, maar ja, we zullen het best doen. Ja, een oud-skipper, wat zei ik, een oud-kampioen als adviseur onboord. Is dat tactisch een geweldige set of heb je dan gewoon 2 kapiteins op 1 skip? Ik vind het wel heel sportief dat Pieter Brouwer dit doet. Want ja, hij jet ons wat meer nog bij Heerenveen. En ik nog wel bij Heerenwoord. En dan doe je dit. Nou, dat vind ik echt heel erg fantastisch dat hij dit doet. En wat ik onjouwt heeft, van de heeft minder verantwoordelijkheid als je adviseur bent. Dan is die taak, maar hij is net meer verantwoordelijk voor de bemanning en voor het scootje. Hij kan dit nou doen, die 2 weken kan hij dit mooi even samen te jaren met Auke dan. En Auke is natuurlijk een hele goede skipper. Maar die extra eigen, die heeft Auke misschien wel nodig om nog krek een beetje beter te worden. Ja, misschien heeft elke skipper wel extra eigenijdig. Natuurlijk, al die dingen die het aan boord het schip op gang houden. Het schip heen gewoon de wind sturen en het scherp bloeien. En dan moet je ik nog in de gaten hebben, daar komt een dikke windvlaag. En dat schip is zo stag. En wat is mijn volgende slag? Het is een heel schaakspel, het is een damspel. En je kent het alles zelf. Elke skipper heeft Sint-Wurg een adviseur naast hem. Ja. En als je zei, binnen dan 2 skippers op één schip? Nee, een adviseur is adviseur. Dat is het. Die rolverdeling die bloot altijd besteedt. Nog eventjes over het waar, jongens. Want van de morgen bij de routebespreking. Ja, nevens mij kregen gewoon skippers wel even benauwd. Doet ze 4 size van Piet Paulusma. Dat is zo misschien. Ja, en dat op dit wetter. Want je leest al hier obstakels, hè? Ja, en het weer het natuurlijk de dag van de pijlers. Hè? Omdat het hier zo ondiep is, maar het hield niet rekening houden. Maar daar werd ondiep is, want daar is met zwet aan de groen. Ja, maar wat is dit bijvoorbeeld? Een buis gewoon? Ja, ze ben hier onder baggerin. En het maakt je dieper worden. En dat weer een obstakel. En dat weer natuurlijk heel nuver. Want het obstakel lijkt precies voor de startlijnen. Voor de denkbeeldige startlijnen. Nou, daar moesten die skippers dus rekening mee houden. En dan kun je zo'n extra stel eigen, zoals dat van Pieter Brouwer, echt broeken. Want nou, er komt zo vol op jou. Dat we als maar een heel iets hoekje dat ze starten konden. En daar middenin lijkt dus dit obstakel maar die buizen. Ja, we gaan gelijk even naar de start zien. En we jaren ook eventjes Pieter Brouwer. Werd hij dan correct op lettermat bij die start? Ja. Ja, zwaar dat je op tijd bij de lijn bent en op het goede plak op de lijn zet. Als die lijn er een beetje scheef in loopt of als het net helemaal recht in de wind op naar de eerste boei is, ja, dan moet je van tevoren beseffen welke kant van de lijn we zetten moeten. En ja, en daar bezit je te komen op het goede moment, precies op het goede moment. En ja, dat is het belangrijkste.
Ja, dat weten alle orenskepers ik, dus dat is altijd moeilijk. Dus, Ik ben net de enige. die oren willen er ook aanwijzen op hetzelfde tijdstip. Dus, Maar het is gewoon, ja, als het 5-6 wordt, is het natuurlijk eerst overleven. Dat is zo simpel. Want dan kun je geen zwart steken en maar dat is voor iedereen gelijk. Start is weer heel belangrijk. He, hoe je bij die tonnen, je met die gele kop komen. Als je daar bij de eerste weer bij binnen, dan denk ik dat je wel bij mij doet. Dat is zeker weten. En dan maar vlug even naar die startsjen. Een kwarte startlinie dus net al te makkelijk. En de meeste scootjes die kiezen dan voor een bakboordstart richting de wal. Maar dan moet er wel heel vlug draaid worden. En op het eerste eeg liet je Akkerum en Grauw het beste uit de startklommen te komen. Ze gaan beide met een lange stuurboordslag op wei naar de eerste tonnen. In het achterveld valt dan op de hele minne start van kampioen De Jouwer. Krekliek als verliezen hier. Maar doe koen De Jouwers nog oprukken naar een vierde plak. Vraag is vanzelfs, slag het dat Joert Ek. En met gong vlinnen de scootjes dan op wei naar de eerste Boppenwiense tonnen. En op het eerste plak Grauw. En dat mocht ijs Ek wel eens, want op nota ziel de Douwe Visser een vrij onopvallend kampioenskip. Maar de deun achter is het Akkerum. Pieter Meter, die had zijn scootje dit seizoen goed onder praat. En op het derde plak, daar luidt dan Jereveen. In de middenmoot is het dringend bij de tonnen. Sjoch hier naar Huzem. Lodewijk Meter had varrang, maar neemt de tonnen sarom dat zijn broer Johannes met het langwadderskoetsje onder trog stekken kunnen. In dit groepje achtervolgens ik nog Jenne Woord, Drachten en Lemmer zit erbij. En dan even naar de noemer Treien. Hier, want wat hing het daar in het wand? De groene vlaggen. En dat betekent dat skipper Alco Rijen gaat houdt dat er een flatermakker heeft. Alle gedachten in de situatie met de hele mannen. Die de rede protestvlag uit ha. En de groene vlag die betekent dan 3 strafpunten voor het Jereveen. Waarom? Nee, de kop van de wedstrijd. Daar is het nog altijd Grauw. Maar het is Akkerum dat net loslid. Pieter Meter, die helpt echt alles uit zijn scootje en beziekt het onval naar onval. Maar voor eerst is het Douwe Visser die zijn verdediging goed op water heeft. En hoe zit het dan met de Zuidwesthoeken van Auke de Groot? Die binnen in een hele voele strijd verwikkelen met de Lemmer en Drachten. En ze azen alle hier eigenlijk op het 8e plak in de wedstrijd. We gaan er even uit. Maak je het aan nog, het wedstrijdverslag. Maar even dat duel. Dat duel tussen Grauw en Akkerum. Het spiegelgevecht. Ja, eigenlijk. Want zodra het Akkerum wat doet, dan doet Grauw precies hetzelfde natuurlijk. Ja. Wat kan Akkerum van? Wat kan Pieter Meter van? Nou ja, het is heel logisch dat Grauw voorop leidt. Is er maar één ding: verdedigen op Pieter Meter. En vooral die als Pieter Meter, als er maar één gotje vallen ligt, dan doet Pieter erin. Maar Grauw had het hartstikke goed in. Gong Pieter Meter oostag, woe er onvallen, gong er mij, wij verdedigen. En elke keer ertussen bloeien. De enige keer dat elke keer Pieter Meter dichterbij kwam, wie Varwien. Want Varwien kon er haast net verdedigen. Dan kan Pieter er vlak achter, maar dat grutte zeil en dan pakte hem de wien uit het zeil tot er vlak achter weer en dan uit west en dan eromheen. En ja, en dan weer Grauw weer hut. Waarom? Omdat het zo hut waaide. Ja, maar Akkerum giet toch echt hudder eigenlijk? Vooral voor de wien. Jawel, maar Grauw heeft het voordeel, als er één keer voor leidt, bloed ervoor. Als je voor de wien, dan helst de wien uit de zaal van die vakgonger en dat wie in dit geval Grauw. Ja. En hij moet natuurlijk ook nog opletten wat er achter hem gebeurt. Ja, want dat hadden natuurlijk een skofje letter in het kruisrak. Toen kwam Heerenveen heel dichtbij. Die hier wel dat groene vlagje nog in het wand. En die gewoon mooi. En die kwam heel dichterbij. Dus toen moest ik daarop letten. Daar hebben we nou de beelden bij. Staat er maar weer, jongens. Maar dat we goed een oer het wanden binnen op een langwaarde wielen, dan krijgen we niet in deze situatie. Ljouwert wil achter de hele mannendel, maar er is net genoeg ruimte. Het is een verkeerde inschatting van skipper Meter. En hij klapt echt hier met de opstekker op een kont van Berend Mink. Bam! En hier wordt dan zien hoe grut het de skeer is onder de opstekker. Want de wetterstag die hing het los. En zorg dus naar die deuk in de vakkant van het Ljouwerterskoetsje. En ook bij koprenner Grauw liep het er wat onderhoorn. Want hier hingen die oude Arne Tjerkstra in een mest om onder Rabon te loeken. En zo wordt het grutzeil strakker lutsen en kun je beter oorzielen.
En hoe komt het dan met de koprenners in het algemeen klassement? Joet Snits en met Drachten, Douwe Visser en de Snekerpan. Die komen echt Joet weer uitstekend van de dooi en zielen knap op het vierde plak. Maar de problemen die binden van Jeroen Pietersma en zijn Drachtster Scootje. Zij zielen hier 4 achter in het veld op het laatste plak. Verskiet hij hier misschien zijn klassement. Het duel dan van de dag. Gaat tussen Grauw en Akrum. Hebben we heel iets zijn, maar zag ik Jereveen tot een ien weer mooi. Je wordt Alcorijn gaat toch Akrum dwongen oer start te gaan voor Grauw en zo gaan ze op wij naar de finish. En dan wint Grauw het spegelgevjocht met Akrum en winnen ze hier de wedstrijd op de Langwarderwiel. Dit wie een zwierbevochten zegens is maar en die ben hartstikke mooi natuurlijk. Maar het wie geen makje, je wordt wel juist net, maar je wordt ik net. En je moest een saf verdedigen, Joop Akrum. Ja, die ran eigenlijk een knikje hudder. Dus dan hij de hele middag een klusje nou, want we lijnen direct was je beiden al voor. Nou ja, ik ben de hele middag ontvecht geweest, maar we hebben het toch knap diend. We kunnen net ophouden zodat we wel futbloeien konden. Maar ja, dat veen kwam op laatst er nog bij, dus de regenmiddag. Met zulke omstandigheden, met zulke droogtes en zo'n rare piep onder water, dan ben je heel tevreden als je hier een tweede plakje kist behelden. Je moest en onvallen en verdedigen je. Ja, wij roeien wat harder dan Grauw. Alleen ik denk, ik wil geen malheur hebben. We zijn hartstikke blij, we zien voor het kampioenschap. Dus we doen gewoon mee. Dus net ruzie ziekje, gatje slaan en futwezen. Maar ik roem wat harder. Dus elke keer ja, dan ben je toch een beetje aan het aanvallen. Stiekem met 1-9. Maar Heerenveen roemen we een beetje harder dan nu. Ik denk ja, een beetje oppassen, wat verdedigen, wat aanvallen. Ik hier de hand vol. Je hebt het wel even nodig, want het roemt nog net echt. Nee, we hebben nu een paar wedstrijden al op paard en elke keer krijg ik net, wist wel. Grauw krijgt net bij de staat Lemmer, daar krijg ik boven. Nou, die hartstikke mooi en wij nergens. En ja, maar we rennen ik net super, dat leek je ik wel. Want als Grauw echt hut rent en hier op Langwaard, dan heeft het makkelijk een beetje. Wat we nou weer beurligen, dus ja, het is hem krijgt net. Ja, dit zien ze echt even nedig, hè Grauw? Denk ik. Ja, maar wat wel opvalt is dat hij zaait van het rint net lekker. Dus hij is nog net, wat we in Wien in de riegwedstrijd met Douwe van Snits, die zei van, dat zeil dat viel ik goed hoor, dat is helemaal goed. En hij zei eens het omgekeerde van, het skipper rint net goed. En dat ken ik wel zo natuurlijk lezen. Dat is dus ik onderwijs, dat Arne Tjerkstra in de mes zit. En iemand onder het varen van de wedstrijd, dat moet je voor die tijd waan. Is dat levensgevaarlijk? Nou, nee, maakt niks gevaarlijk. Nee, hij is heel linig, nee, maar hij is heel linig. Je kan wel even in de mest klimmen en die raadband strakker zetten. En zo'n tuig, als het maar iets te bol is, dan vangt het de volle wien. En het waait de hut en je loekt het wat strakker. Ik zeg altijd, een planken, die vangt geen wien. Maar een plastic poeder, die vangt wien. En met die hudde wien, moet je de wien lozen, want dat brengt hij vooruit. En dat weer dat detail waar Arne mee bezig weer volgens mij. Ja, we krijgen nog even voor de volledigheid de uitslag op kaart. De uitslag staat hier bij Langwaard op 1 dus Grauw, 2 Akrum, 3 Snits, 4 de Lemmer, 5 Jennewoord, 6 Ljouwert, Zoon Drachten, Berend Mink met de hele mannen. Dan gaan we naar 8 Huzum, knap, 9 wordt zijn, 10e de Zuidwesthoeken, Starum, 11e Langwaard, 12e de Jouwer, teleurstellend, 13e Drachten en 14e Jereveen. Want Jereveen die had dus dat protest verlen van de hele mannen. Die hier wel dat groene vlagje. Ja, dan jou je dus sta. Dan jou je ta, dat je verkeerd zitten. Ja. Maar de hele mannen, die moest dan wel het rode vlagje eruit hebben. Die moet het accepteren. En als het een lietsfoutje weer, dan hier ben misschien ik wat zijn. Oké, hij dat de groene vlag accepteert dat de fout is. Accepteert die 3 strafpunten, hel ik meer rode vlaggen erin. Maar als Berend Mink zei, ja maar jongen, het weer zo'n kolossale fout. Het had mij een heel soort ski opleveren, want ik ben daar terug achter geworden. En daar is mooi die 3e plakje. Ik hoor meer rode vlaggen erin. En daar komt er net aan met 3 strafpuntjes. En dat is gebeurd. Ja. Jammer voor alcohol. Zullen die wel knap van behalen, denk ik? Ja, nee, maar hij had zo goed zielt en het is zo mooi dat er bij die koprinders kwam. Maar hij hier hopen dus eigenlijk op clementie en coulance van Mink. Nou, daar is Mink is bikkelhut. Nee, maar daar is die regeling voor bedacht. Van het weer vroeger van, je doet een protest of je doet het net. En als je protest doet, had je orde 14 punten en dat leidt er helemaal uit. En dan weer die groene vlaggen voor een lietsfoutje. Maar wel fout wezen.
3 punten, groene vlaggen. Maar ja, goed. Nou, dat kan best wel, want wij hebben al net goed schenken wat er tussen haar beiden gebeurde. Maar het kan wel een stoelboord-bakboord situatie west hebben. En dan is het denk ik ook correct dat je dan zegt, ja, maar dit weer echt een fout. En daar ben wij toch benadelen, want dat is dan natuurlijk nog het effect. Ja, helder. Nog eventjes voor de volledigheid, even het klassement. Nog eventjes, hebben we net op kaart, maar de bopperste treien op Ian nog altijd snitst, 10,8. 2 Akkeren met Olven en tredde Jennewoord met 15,9. Dat is de top van het klassement. Het eindklassement op nota. We beginnen naar je collega Arjen Bosselaar. Arjen, jongen, kom maar in. Ach, goeiedag Arjen. Hey, ik heb even een van de mooiste plakjes van de haven van Langwaar opzocht. Ik sta hier op het dak van het havenkantoor. Dat wie altijd het terrein van Minke Adema, maar trein verliezen is daar een gezicht kwam. Age Hoekstra, stond je naast mij, Age. Ja, goeie. Dit is een mooi plakje, hè? Een super plakje, hoor. Ja. Je ziet alles mooi zien. Hey, hoe ben deze dagen over die? Ja, dat is toch geweldig. Dat is een groot feest. Hey, Mr. Sjen. Alle geboorten, alle meisjes, alle een leuk feestje. Ja, hier doet het voor. Maar dit ben wel topdrukte dagen voor. Het is wel oorzaak. Ja, het is iets oorzaak. We moesten hier wat meer eigen en eerden hebben, maar desalniettemin, het is super. Echt weer. Wat hebben we nou voor extra maatregels na deze Joert? Ja, maatregelen. Hè. We hebben de beveiliging die rint hier, hè, de hele nacht roem. Maar net zozeer om te beveiligen, maar een beetje taszicht. Misschien een beetje aanspreken op, misschien een beetje hoe heeft. Maar ja, van de andere kant, dat er een beetje bij op zijn dag. Voor de rest hebben we natuurlijk meer mensen erin, hè, want er is meer werk te doen, meer skinmaakwerkzaamheden. En ja, nou ja, zo wat. Ja, wij vernemen dat dan, dat er echt meer te doen is op zijn dag als Joert? Ja, nou ja. Er is gewoon zo'n gigantisch soort volk. Ik weet dat ik alleen op een oude havensjongen heeft. Dat is gigantisch. Die zit helemaal oude vol. En ja, dat is natuurlijk top voor het warp. En hoe is dat voor je met haven? Ik bedoel, hoe is het hier? Nou, wij mij absoluut net klaar. Het voorjaar wie misschien een beetje minder zoals. Maar als het juist wat er nou light en wat er gebeurt, wat er ouder aan de weekend is gebeurd en wat er dan gaat komen. Nee, wij blue lights. Nou, zo'n SKS, dat luidt een hoop druk. Krijg je zelf wat van de wedstrijd maar eens? Nou, eigenlijk net. Ja, ik heb even mijn skewegen natuurlijk naar de Zwaans, jongen, want die moet ik natuurlijk wel in de gaten houden. Maar ik heb de finishes bijvoorbeeld net, jongen, dan wie ik beter mijn dingen. En hoe zit het door het algemeen? Ben je een beetje een SKS-fan? Nou ja, ik maak wel graag volgje inderdaad. Ik bedoel, ik ben de jongens alleen op teletext en wat we die in hebben. Dus... Nou, en als je hier dan stonen en als je hier dan zeggen, de haven helemaal vol lezen, heb ik begrepen? Ja, klopt. Ja, dat is groot. Ik bedoel... En hoeveel boorden mag ik dan nog denken? Ja, ik denk allemaal, ik denk wel een dikke 200 boorden dat er nou binnen. Dus dan krijg ik wel naar hoeveel meesten er nou rennen. De eerste daarin een dikke 200 boorden. Nou, ik denk wel 4, 6 zo'n keer volle meesten. En die zijn nemen op Siki. Nou, heel soort succes erbij, Arjen, en ontaast. Ja, want Sippy, van jochetje zo'n zondag al, heeft al verslag dien op de radio van het Scootse Sion. Ja. Dus dat is natuurlijk een perfect beeld, Jan, van hoe zit het eigenlijk met de kwaliteit van het Sion? Is dat omheen gaan? Is dat beter worden? Ja, dat is natuurlijk wel een hele jonge erop praten, want er is zoveel verloren. Het is zo terug ontwikkelen. Hè. De scootjes zijn verlengd, wij oren zuilen. Maar wat vooral opvalt is dat de bemanningsleden haar heel tijd meer prepareren dus op dit type wedstrijden. Ze hebben natuurlijk al een vast seizoen, werd ze ook griezelig ondergang binnen. Maar het is juist hoe traint als een heel soort binnen. Nou, dat wie echt jaren verlien, wie dat geen, dat wie net onder water. En ik ken die verzekering, zoals het wie altijd vreeds wie reisdag, dat wie heel erg, hè, want dan hier een familiereunie op die dag, dat hebben we nou verloren, dus morgen zien we in eerlijke huizen. Maar die toonsjes, dan gaan hier alle skippers en bemanningsleden los in de Dwarpstraat. Dan wie het één groot feest. En het hier toch meer aan die wedstrijd. Vroeger hier ik nog een voetbalwedstrijd in het begin van de jong en dan feest. Dat is al net meer zo. Dus de ze drinken nog wel even de zielwedstrijd komt heel meer centraal te staan. Ja, bij de topsport dan heet hoe de focus horen. Hè, dat hebben we nog heel door met de Olympische Spelen. Nou, dat is juist nou ik bij het scootjesielen, zeker bij deze groep. Die ben al je zo gefocust. Ook kist het ik trouwens net meer maatje naar die commissie daar stond er maar
maar de pet naar goest. Dat kan het meer. Alleen nogal wat erin investeerd is onjild. Precies. En dan zo je als team zo je er gezellig een avondje stappen. En die bemanningsleden die zetten de safval op zijde, dan moet er ik wel presteerd worden vanzelf. Dan kist net zomaar eventjes een wedstrijdje zielen. Dan moest dus 14 dagen lang gefocust blijven. En dat vind ik een heel groot verschil met vroeger. We hebben het nog net doorhoorn, hè. En dat wil ik toch nog wel even melden. Lemmer en Jennewoord, die starten op een 10e en 11e plak. En ik vond het echt heel knap dat Lemmer op een 4e plak eindigde en Jennewoord op een 5e. Dus die hebben een heel soort plakken inhalen. Dus vroeger hier nog wel eens, dan bleven ze een beetje lezen op het plak dat ze line. Nou, dat is net meer zo. Dus gewoon een voorbeeld van een goede zieler. Echt fantastisch. Ja. Fantastisch. Er is in onderwijs ook wat gebeurd. Dat we die omvaring tussen Ljouwert en de hele mannen. Hele mannen, ja. Ljouwert, want ik ben krak even bij zitten. Ljouwert die lie langs de kant. En die skraben nog verder langs de kant. En de raper rompte voor de wal. Maar hele mannen lie bakboord. En die zielde nog terug. En op laatste dacht hij, ja, als ik geen ruimte voor de wal krijg, dan draai ik me voort. Maar hij had hem op een kont trekken. De opstekker die zie het gelukkig met 2 wetterstagen. Maar de voorste die hong er als een ketting bij. Nou, dat koesjen. Dus ze kon troszielen. Maar een rare deuk in de kop. En ja, nou allebei de geen protest in China. Want eigenlijk zij zitten, ja. Berend hier jij de draaien matten, maar ik hier hem net op een kont varen moeten. Ja. Nou, Hey jongens, ik wil even een oorpunt ontsnijden. Want jullie zitten echt beide in de stichting Vader Nijteam. Ja. Om de historie van het scootjesiel te waarborgen, eigenlijk. Hè? Dat is het belangrijkste. En ook om het oer te brengen op de jeugd. Ja. Waarom is dat zo belangrijk? Ja, dus we willen zoveel mogelijk informatie garien. Dus we weten van haast de meeste scootjes die er binnen, weten wij alles. En ik de verhalen, en dat luidt al je vast. En dat doen we together, ik mijn tresor. Frits Jansen werkt er heel hard aan. Dat is een van de bemanningsleden op het Huis en mijn scootje. Er wordt van alles ontdien, maar de jeugd, en dat is uiteindelijk wel het belangrijkste natuurlijk, dat je het verhaal terug vertellen en ik het zielen bijbrengen en de leefde van het scootjesiel. Nou, Agen die is daar bot bij belutsen. Nou, ik gewoon om de schoolers op te leiden, de ziel is eigenlijk van de toekomst. Ja. In september gaan we weer zo'n jeugd, Dai en Joen, komen dan en de jeugd van IFKS en de jeugd van SKS. Dat is wel mooi. En dat is Joens in het Scootjemuseum, maar de Orendijs op een pikmaar en dan alle zielen in de GWS-kou. In een platbodem, maar ziets worden. En alleen nog dat feestal, dat je al die jeugd joggen en er is een preem bij, ik een platbodem. Ze hoeven net gelijk in een scootje. Als ze dat gevoel maar krijgen, maar de oude Frieske zeilsport. Ja, want wil je dan dat kringetje wat grutter maakt, bijvoorbeeld bij de SKS, want ja, het is altijd wel de bekendezelfde namen natuurlijk. Wil je dat eigenlijk die kring wat grutter maakt? Is dat ook een achterliggende gedachte? Die kring die zal, denk ik, bij de SKS altijd sableeuwen. En dat vind ik geweldig. Dat is nou cultureel erfgoed. Al die families die dit zijn in stoorn horen en die maar teruggaan. Dat is prima, dat is hartstikke mooi. Maar je wil eigenlijk dat er een heel soort jongeren belutsen blijven begelijks bij de IFKS. Dat daar weer aanvulling komt. En je moet natuurlijk de jonge generatie opleerd worden. Die worden ik wel opleerd terug in orde. Want de meeste scootjes hebben al een jonge aan boord. Hè? Van hier of tredje. Die dus alweer maaizielt. De Ranjaman. De Ranjaman bijvoorbeeld. Ja. En wat ik nog een heel belangrijk stukje is de historie van die scootjes. Want toen zei je, er zijn iets van nog 100 scootjes. Ja, haast 1000 scootjes zijn gebouwd. Begin 1900. En ik denk dat er 800 nou registreerd zijn. Ja, wel meer. Die hebben dus helemaal in kaart. We weten en precies elk scootje het nummer. En dat is het brandmerk. En de binnen-P-jongens zijn er heel actief mee. En die fotograferen dat. En die brengen dat in kaart. En die corresponderen met die. En wie heeft dat nummer al? En wie staat waar dat scootje leidt? Tot in Frankrijk, tot in België, zelfs in Engeland. Marokko. Vinden ze de Friese scootjes. En dat vind ik geweldig, dat historisch erfgoed. Maar leuke dingen als scheepsier, de roerklik die achterop zit, of wat het voorste look losgeeft, dat er een mooie schilderij is. Nou, dat soort dingen, dat wij in die commissie. Nou, en wist, het is ook wel heel belangrijk, omdat we de scootjes die hier om mij doen, ben je verlengd zo'n beetje. Hè? De meesten, ik denk dat zou je verlengd binnen. En dat hebben we van de week ik in ons programma zien kennen, dat daar toch het scootje totaal verloren is. Hè? Tot die lengte. Dat hebben we in het mooie filmkoor het Scootjemuseum, daar kost het heel goed zien.
wij hebben het al je verslaan, hoe ze wien, hoe ze bouwd binnen, waar het er eigenen van wist, wat is er al mooi gebeurd. Nou, dat is geweldig dat we dat al jaar nou in kaart hebben. Ja. Dat boekje is ik onder uitjong en dat heet Van Ambulant tot Zwaluw. Het eerste scootje heet de Ambulant, van A tot Z. En Zwaluw is de laatste. De Zwaluw die is van Michiel Kalsbeek. Van A tot Z. En met de B, dat is de B van Bossie. Arjen Bosselaar. En daar mogen we nou echt even hinnen. Want Arjen, ja, jij docent nog altijd bij de haven natuurlijk. Wat heeft voor u? Ja, die eerste krijgt al Arjen van de Havenmaster. Het is hier echt hartstikke druk in de haven, hartstikke gezellig. Kist dat ik achter mij zie. Het laat je grotvol boord, grotvol mensen en je loopt aan boord, maar wat jongelui aan boord. Ik zeg, ja, we zullen even zien wat die ervan vinden, Joert. Wat ze er van mij kregen hebben. Ik ben wel heel benieuwd. Nou, ik wil u uitnodigen aan boord, dus ik stap even aan boord. Kom maar even. Ja. Dat gaat zeldzaam soepel, Arjen. Ja, maar even zitten. Wil je wat drinken? Nee, dank je, dat doen we zelf wel even. Nou, Arjen, vertel, waar ben je? Ik ben Luc. Luc. Ja. En heb je een beetje Mike van het SKS, Joert? Ik geloof dat Jereveen wat treden, hè? Net? Ja, heb ik nice voor jou. Jereveen is disqualificeerd, die ben 14 geworden. Oeh, dat is net zo goed. Dus ik hoop net als fan wie is van Jereveen. Net meer. No, net meer. De eerste krijgt met echte Jereveen alle je successupporters. Dat moeten we net zeggen, hè? Dat moeten we net zeggen. Nee, jongens, volg je hem het ziel en ambitie of is het puur toevallig, Joert, dat je hem er nou binnen? Volgende het wel, want 12 vrienden van mij, hier zit op het jouwse scootje en hier zit op het Akkerman scootje. Dus ja, ik volg het wel, ja. Dus dit is net de eerste wedstrijd was best? Nee, zeker. Ter Henne, Juster en ja. Hij is een hele week vrij na een beetje achteroren. En hoe kom je hem nou zo'n dag een beetje terug? Hoe kom je? Nou ja, we hebben de hele jongen, we drinken we wat biertjes. En als dat zielerij is, dan horen we ons, dan staan we op en dan eten we een eiken. De zielerij, als dat begint, dat is voor jou een teken om op te staan? Ja. Dat is twee remedies, hè, dat wist? Ja. Maar we hebben de hele jongen wel terug, hè. We volgen de scooters, hè. Wij leven voor de scooters. Je leven van scooters, joh? Ja, ik ben Bouke aangenaam. Ja. Bouke, goeiedag. En dan leeft van scooters, Bouke? Ja. Hoe bedoel je dat? We kijken het hele jaar ernaar uit, dat dit begint. En dan 2 weken lang is het vrij? Ja. Sneeuwweek erachteraan. We werken het snipperdagen, het hele jaar werken we keihard en voor de snipperdagen nemen we op. We terug. En als het scootsie iemand begint, dan ben we fit, maar dan heel lief. En dan gooien we alles los in Ter Henne, want dat is het thuisplak van ons. En dan gooien we alles. En dan zijn we weer. We hebben 2 dagen geleden hierheen gebracht. Ja, want gisteren was het Ter Henne, daar waren we niet. Jongens, ik vind het al schitterend. Arjen, de Jest, het is hier echt hartstikke gezellig. Dus ik neem aan dat je hem de uitzending aanmaakt en dat je mij dan hier treffen. Ik neem er even niet in. Ja, die indruk die hier wij al. Morgen dan zitten wij in elk geval in Eerlehuizen. Pakken we even het waarkaartje erbij, jongens. Want het prachtig waar, 21 graden. Zinneskien en het bloot ook nog eens een keer droeg. Maar volle belangrijker, krijgt fjouwer. Ja, eerlijk zijn, we hoeven eigenlijk net de mopper in Oudewien, hè? Het is fantastisch. Ja, het is we fantastisch. hebben echt een hele... Want Nota hebben een fantastische zielerij. Het is echt heel mooi. Ja. Dus van mensen die het nog in het westen, ik zou zeggen van... keep je kaartje bij een roemveertboord en ging er nog in, want het is mooi, weer fantastisch. Ging erop uit. Ja. Age en Sippie, tierentank van je bijdrage hier in het Scootjesjournaal. Ontza 4. Morgen zitten we dus in Eerlehuizen. Waar is dan te gast? Dat is Harmen Brouwer. Hij is morgen te gast. Bemanningslid op het scootje van het Jereveen. En cabaretier Volkert Wesseling. En hij is zelfs weer vragen beantwoorden die jou ook insturen kunnen. Ik zou zeggen, ontmoen in Eerlehuizen. Dag.